De 56e editie van de avondvierdaagse is weer ten einde. Zondag werden alle wandelaars tijdens het défilé feestelijk ontvangen op het Schouwburgplein. Zo'n 3000 wandelaars liepen de afgelopen dagen mee met de avondvierdaagse. Zondag kwamen zij na 4 dagen intensief gewandeld te hebben aan op het Schouwburgplein. Naast de kant stonden ouders, broers en zussen, opa's en oma's de kinderen en begeleiders aan te moedigen om de laatste paar passen nog te zetten. De kinderen waren ondanks de vermoeidheid toch nog bereid om een interview te geven. Nou, jullie hebben de avondvierdaagse gelopen en het zit erop. Hoe was het? Het was leuk, maar wel zwaar. Ja, heb je pijn aan je voeten? Ja. En hoe gaat het met jou? Goed. Hoe vond jij het om te doen? Wat is er zo leuk aan zo'n avondvierdaagse? Nou, je bent met best veel vrienden. En zo. Ja, het is gewoon leuk om met je vrienden te lopen. Hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? 5. Hoe was het? Leuk. En hoe gaat het met de voeten? Het gaat wel goed, nou? Geen pijn? Nee. Bijna alle basisscholen waren vertegenwoordigd. Niet alleen uit Venray zelf, maar ook uit de kerkdorpen. Onder andere kinderen uit Wansum en Oostrum liepen mee. Jullie hebben de avondvierdaagse gelopen. Hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? 5. En hoe was dat? Leuk. En hoe gaat het dan met de voeten na die 4 dagen? Ja, mijn voeten doen best veel pijn. En sommige kinderen hebben ook heel veel blagen. Wat vond jij nou de leukste dag? Ja, de eerste dag eigenlijk. Waarom? Ja, dan was het ook heel gezellig en toen was ik ook heel enthousiast. Jullie hebben meegedaan met de avondvierdaagse en het zit er nu op. Hoe was het? Leuk. Wat vond jij er zo leuk aan dat wandelen? Omdat je dan cadeautjes krijgt. Hoeveel kilometer heb jij gelopen? 5. En was dat een beetje zwaar? Nee. Hoe vond jij het? Leuk. Wat vond jij zo leuk? Liedjes zingen. Na afloop werden de prijzen aan de beste wandelaars overhandigd. De rommel was de grote winnaar. En natuurlijk is het leuk om een beker te winnen, maar of dat nou daadwerkelijk het leukste van de avondvierdaagse was? Wat vond jij nou de leukste dag van de afgelopen 4 dagen? Vandaag. Waarom vandaag? Want dan kreeg je snoep en dan mocht je wat langer hangen. Hoe vond jij het? Heel leuk. Heel leuk zelfs. Wat is er zo heel leuk aan? Gaat naar Zoals een snoep kregen. 74. En daarachter. Nog een paar weken en dan sluit basisschool Sint Willibrordus in Gijsteren voorgoed. De kinderen en leerkrachten verhuizen naar de Peddepoel in Wansum. En dat is voor de leerlingen ook qua vervoer een verandering. Waar de meeste kinderen nu lopend naar school kunnen, moeten zij volgend schooljaar zo'n 3 kilometer fietsen vanuit Gijsteren. En om dat na de zomer veilig te laten verlopen, fietsten de leerlingen vandaag in samenwerking met Veilig Verkeer Nederland naar de Peddepoel in Wansum. Want naar deze school fietsen is toch anders dan in het dorp zelf rondrijden. Gijsteren zijn ze natuurlijk gewend dat het allemaal heel rustig is op de weg. En dat ze eigenlijk als ze gewoon over de weg fietsen weinig echt rekening hoeven te houden met het verkeer. Maar als ze in een groep fietsen, moeten ze veel meer rekening houden met elkaar en met het verkeer. Tijdens de route maakte Veilig Verkeer Nederland filmopnames, zodat zij ook kunnen terugkijken hoe het ging. De fietstocht naar de Peddepoel gaat door het bos, waar 's ochtends behoorlijk wat auto's, maar ook werkverkeer zoals tractoren langs kunnen komen. Julia, leerling uit groep 6, vond het niet zo moeilijk. Het is eigenlijk niet zo heel bijzonder. Nee, het viel eigenlijk wel mee. Ja, Jij denkt dat dat volgend jaar wel goed gaat komen. ik denk het wel. Maar er zijn natuurlijk wel punten die gevaarlijk kunnen zijn en waar extra op gelet moet worden. Auto's van achter die komen, die zie je niet zo snel. En als je naar achter kijkt, val je misschien wel. Omdat je dan waarschijnlijk met je stuur zo gaat draaien. Bijvoorbeeld als het in de bocht, als er dan net een auto aankomt, dan is het soms wel iets moeilijker. En hoe leg jij erop dat je dan veilig blijft rijden? Gewoon zoveel mogelijk rechts blijven. Binnenkort sluit de school in Gijsteren definitief de deuren. Op dit moment wordt samen met de Peddepoel in Wansum gekeken hoe de 2 scholen alles kunnen samenvoegen. Ook bij het afscheid wordt de Peddepoel betrokken.
We hebben nog een paar weken en dan gaan we een hele mooie afsluiting houden. En daar betrekken we ook weer de kinderen van Wansum in. Dus we gaan ook samen met de kinderen van Wansum verschillende activiteiten doen in de feestweek. En dan hopen we samen een mooie afsluiting te maken van een hele mooie tijd in Geisteren. Van een hele fijne basisschooltijd die de kinderen hebben gehad. Ja. In tegenstelling tot andere dorpen is de noodgedwongen sluiting van de Willy Brodersschool soepel verlopen. De leerlingen zijn inmiddels gewend aan het idee dat ze volgend jaar naar Wansum gaan. Heb jij een beetje zin in volgend jaar? Ja, want ik heb ook vrienden in Wansum en die zie ik niet zo vaak omdat ik in Geisteren op school zit. Het is wel anders, maar ik denk dat het ook wel leuk wordt. Wat ga je missen aan school in Geisteren? Nou, dat er zoveel mogelijk kinderen zijn. Ik ken eigenlijk wel heel veel kinderen daar. Ja, ik vind het wel een super school, want hier wordt helemaal niet gepest en ik vind het echt een leuke school. En hoe ga jij volgend jaar nou naar school? Met de fiets? Ja, met de fiets. En ga je dan alleen of denk je dat jullie wel samen gaan fietsen? Nou, ik heb wel een andere route dan de rest, maar misschien fiets ik toch wel soms samen. 24 augustus starten de leerlingen van Geisteren op de paddenpoel. Het gebouw van Sint Willy Broders wordt in de zomer aangepast om als tijdelijke huisvesting van het speciaal onderwijs te fungeren. Het is natuurlijk niemand ontgaan. Het Nederlandse elftal heeft gisteren gewonnen van Australië met 2-3. Vele mensen hebben deze wedstrijd gewoon thuis op de bank gekeken, maar er waren er ook die richting het centrum trokken om de wedstrijd gezamenlijk op een groot scherm te bekijken. Het was wel spannend, maar uiteindelijk konden ze dan toch nog een feestje vieren. Na de overwinning van Nederland tegen wereldkampioen Spanje was Australië aan de beurt. Venray kon deze wedstrijden samen kijken op de schermen op de Grote Markt en op het Schouwburgplein. Worden wij in Venray na de 5-1 overwinning op Spanje ook overmoedig? Voorafgaand aan de wedstrijd peilden wij de voorspellingen van Venray. Wat denken we? 2-1? 3-1. Je hoort het, hè? We winnen dus. 5-1. Maar als ze niet vlug genoeg scoren, dan verwacht ik 1-0 voor Nederland. En als ze beginnen met scoren, dus het eerste kwartier, laten we zeggen een goaltje, ja, dan houden ze niet meer op. 2-0. Van Persie, Robben. Zelfs de keeper on. Vooruit Van Persie 2 keer. Van Persie. Of Robben. En Robben, ja. 1 van de 2. 2 keer Van Persie, 2 keer Robben. Who scores the fives? The fifth? Benzema. Ik denk Van Persie en Robben. Op de Grote Markt kon men onder het genot van een hapje en een drankje de wedstrijd volgen. Dit vergde natuurlijk wel wat extra werk. Nou, ik ben een enorme voetballiefhebber, dus ik zit hier altijd met een heel dubbel gevoel van alles moet klaar zijn om de avond georganiseerd te krijgen. Maar aan de andere kant, tijdens de wedstrijd, dan ben ik eigenlijk vooral met de wedstrijd bezig. En heel weinig met, probeer natuurlijk wel overal mee te helpen waar het nodig is. Maar ik kijk continu naar de wedstrijd, ja. En hoe is het dan, denkt u, voor het personeel wat hier inderdaad rondloopt? Nou, een aantal zijn echte liefhebbers, maar er zijn er ook een paar bij die vinden dat gewoon een heel leuke avond. Maar die geven niet zoveel voetballen, dus dat valt mee. Maar er zijn er een aantal bij, zeker die rondlopen, die kijken echt wel naar de wedstrijd. Ja. Tijdens de rust met een stand van 1-1, tijd om even de spanning los te laten. Moet gewoon beter, net als tegen Spanje, gewoon winnen. Laten zien dat we wereldkampioenen zijn en dat we nou gaan winnen, eindelijk die wereldbeker mee naar huis nemen. En dat komt helemaal goed, denk ik. Maar de tweede helft, net zoals bij Spanje, ging het ook pas de tweede helft goed. Dus ik heb er nog steeds vertrouwen in. Alleen jammer dat meteen die 1-1 kwam. Dat is een beetje jammer. Ik vind dat ze wel iets beter mogen spelen. Een beetje twijfelachtig. Wat moeten ze nou nog doen dan om beter te gaan spelen? Wat vinden dames? Hetzelfde als de vorige wedstrijd. Ja, gewoon knallen, denk ik. En wat gaat er nou na de rust nog gebeuren? Gaat Nederland nog scoren? Ja, zeker. Daar heb ik alle vertrouwen in. Ik kom uit Brazilië. And you came here to Holland to watch the football? Ik ben hier van uitwisseling en 6 maanden en ben ik ga terug. Ja. And how do the Dutch players do it? Ja, beter dan Brazilië, ik denk. Ja, zo. Van Persie, Robben. Van Persie, ja.
Robben misschien wel. Ik hoop het meeste Robben. Robin again en Van Persie. Ik hoop. Gewoon tegen Spanje, gewoon vol erop en niet druk laten zetten Australië, want het gaat helemaal verkeerd. Ook op het volgelopen Schouwburgplein werd de wedstrijd met spanning op het grote scherm gevolgd. Een samenwerking van de 3 ondernemers aan het plein. Ja, dit is een feest. We hebben vrijdag denk ik een cadeautje gehad en ik hoop dat we vandaag, en ik kijk er stiekem een beetje mee, maar ik hoop dat we vandaag ook het cadeautje krijgen wat we afgelopen vrijdag hebben gehad. En dan zie ik het heel erg leuk in de komende dagen. Want moet er bijvoorbeeld veel geregeld worden voor jullie, zo hier op zo'n plein met een scherm? Jawel, wij zijn elke dag bezig met het scherm op en afbouwen, want elke avond wordt het weggereden. Het is het is eigenlijk wel gewoon een volle dag werk eigenlijk om dit op poot te zetten met een aantal man. Dus ja, we zijn druk bezig om dit feestje voor iedereen te organiseren. Penalty voor Australië nu. Ja, dat is iets minder goed gegaan. Dus ik hoop op nog iets meer goals voor Oranje nu. Ja, de sfeer zit er goed in. Dat is wel belangrijk. Er zijn nog meer mensen als vorige week, als bij de vorige wedstrijd tegen Nederland-Spanje. En dat betekent dat het ontzettend leuk is natuurlijk om hier nou aan het werk te zijn op deze plek. Net was er een meneer die vond het nodig om met vuurwerk te gooien, fors vuurwerk. En die hebben gesignaleerd en opgepikt, eruit gepikt en verteld dat niet mag gebeuren hier. Dat is natuurlijk heel erg gevaarlijk en dat willen we niet. Want we blijven als horecaondernemers ook verantwoordelijk. Zo'n goal is dus heel goed voor de omzet, want dan gaat alle 4 de lucht in en dan komen ze allemaal weer nieuw bestellen. Dus ze kunnen beter de lucht in gooien dan opdrinken, want dan hebben ze dorst en dan komen ze opnieuw. Ja, dit is natuurlijk hartstikke leuk. Nou ja, 3-2, dat is voor iedereen fantastisch. En dat betekent dat de volgende wedstrijd nog meer mensen zullen gaan komen kijken. We nemen een hele grote gok. Flink wat kosten, maar als ik zo de mensenmassa op het plein zie, dan denk ik dat we daar wel goed aan doen. En als Nederland doorgaat naar de 8e finale, komt dat een heel eind goed. Denk ik wel. Nadat de scheidsrechter de wedstrijd had afgefloten, kon het feest beginnen. Ja, geweldig. Echt geweldig. Ik had het niet verwacht. Hoe vond je de wedstrijd gaan? Oh, heerlijk. Kippenvel, hele avond. De hele tijd. Hele tijd kippenvel. Echt heerlijk. Hebben ze goed gespeeld? Ja, zeker. Als Nederland scoort, kreeg ik kippenvel. Zelfs nu, kippenvel. Een hele mooie wedstrijd. Mooi gespeeld. Af en toe wel heel spannend. Maar ja, 3-2, dat is een mooie eindstand denk ik. Ja. Want hoe hebben ze gespeeld? Ja, goed. Wel gevaarlijk vond ik. Maar ja, toch een mooie wedstrijd. Ja. En wat is nou het verschil tussen thuis kijken of hier op het plein? Nou, als er gescoord wordt is het gewoon die sfeer hier. Dat proef je en dat voel je. En thuis op de bank heb je dat niet. Golf- en countryclub Gijsteren staat deze dagen in het teken van het Nationaal Open Matchplay. Een golftoernooi voor professionals en amateurs. Het toernooi wordt voor de 26e keer in Gijsteren georganiseerd. Initiatiefnemer van het toernooi is Bertus van Mook uit Wansum. Hij heeft lange tijd als teaching pro op de golfclub in Gijsteren gewerkt en heeft ook meegewerkt aan de opzet van de kampioenschappen. Wij speelden het kampioenschap van Nederland. Dat wordt elk jaar op een andere golfclub gespeeld. En toen zeiden de pro's, de professionals dus, die zeiden, god, hier moest elk jaar zo'n toernooi zijn. Ik zeg, nou ja, dat kan alleen maar als het matchplay georganiseerd wordt. En toen zijn we met een paar mensen bij elkaar gaan zitten. En toen hebben we op deze manier het matchplay georganiseerd. En dat is nog steeds zo. Matchplay is een variant van golf waarbij elke gespeelde hole een wedstrijd op zich is. De golfer die op een hole het minste aantal slagen heeft gespeeld, heeft de hole gewonnen. Wie uiteindelijk de meeste holes van de in totaal 18 heeft gewonnen, is daarmee ook de winnaar van de matchplay. Van Mook komt als oud teaching pro in Gijsteren nog iedere dag op de golfclub. Hij vindt het bijzonder dat het toernooi na 26 jaar nog steeds zo goed loopt. En dat komt volgens hem mede door de locatie in Gijsteren die gunstig is voor het spelen van golf. Het heeft een paar voordelen. Rustig, niet aan grote wegen, geen vliegtuigen in de buurt. Altijd is die rustig. Een van de professionele golfers die deelneemt aan dit toernooi is Fernand Oster.
Deze 25-jarige golfer uit Grubbevorst speelt sinds 2012 op professioneel niveau en reist op dit moment door Europa en Afrika om mee te doen aan toernooien. Ondanks dat Fernand op allerlei plekken in de wereld komt, is het Nationaal Open Matchplay in Gijzeren voor hem ook een bijzonder toernooi. Nou, vooral ook omdat het uit de regio is. Ik woon niet 20 minuten hier vandaan. Dat maakt natuurlijk extra speciaal. Ik train hier ook vrij veel. Ik ken best veel mensen hier en dat maakt natuurlijk tot een speciale gelegenheid. De golfer uit Grubbevorst heeft al een aantal keren meegedaan aan het evenement. Zijn hoogste prestatie is het behalen van de kwartfinale. Dit jaar hoopt hij nog beter te presteren. Ik wil natuurlijk verder komen dan de jaren daarvoor. Het liefst proberen toch wel de halve finale, de finale te halen. Maar vandaag eerst concentreren op de eerste ronde en dan vanuit daar verder gaan. Om goede prestaties te kunnen leveren is de conditie van een baan van groot belang. De golfclub in Gijzeren staat bekend om goed onderhoud van de banen. In totaal werken 5 mensen fulltime aan het onderhoud. En daar komt veel bij kijken. Veel maaiwerk natuurlijk. Maar daarlangs bemesten, beregenen, beluchten, bezanden, verticuteren, noem maar op. Alles wat ook voor een gazon gebeurt, alleen dan vele malen meer en op andere maaihoogtes. Tijdens het Nationaal Open Matchplay gaan de greenkeepers om 5 uur 's ochtends al aan de slag om de holes voor te bereiden op de wedstrijden. Want het intensieve gebruik van de golfbanen betekent ook intensief onderhoud. Dit is voor ons een piekmoment, maar daarlangs is het een moment waar we met z'n allen eigenlijk wel naar uitkijken. Dit is hard werken, maar je geniet wel van de uitstraling van het toernooi. Zaterdag worden de finales van het toernooi gespeeld. Bezoekers zijn welkom om te komen kijken. De finale begint om 12 uur 's middags.